Gevechten tussen het Congolese leger en de rebellen weer op. Maar Kasiswa en zijn kompanen hebben de wapens neergelegd. De harde opstelling van Kabila en het gebrek aan medische verzorging heeft hen doen vluchten. Soki ozwi blessé, ozwi lisasi, bakozo tozali na bango pona kotala biso kuna, bakoki kolinga te ko okende kozwa soin na niveau Lubumbashi, à partir ya kuna babomi yo. Pote soki batso na avion okende kozwa soin na niveau ya Lubumbashi, peut-être bakomona bango ke bazali ba défaillant. Bakoboma yo puisque makambo na yo ekende pamba. Naona ninachoka, natumika sana, namtumikia leta, naishi yetu sana, na sasa nachoka. Na tena magonjwa ndo inanilekesha mwili, sina tena na nguvu ya kuendelesha kazi. Aan de grens moeten de soldaten meteen hun wapens inleveren aan het Zambiaanse leger. Granaten, machinegeweren en bazookas, het wordt allemaal stevig in de gaten gehouden. More than 3,700 soldiers have been disarmed in this area. De gevluchte militairen worden ondergebracht in een zwaar bewaakt schoolgebouw. Zambia heeft zijn leger in staat van paraatheid gebracht om ongedisciplineerde Congolese soldaten of rebellen die hen eventueel achterna zitten zwaar aan te pakken. Terwijl het bij ons opvallend zacht